studeren om hier bijvoorbeeld tango te leren spelen of flamenco of weet ik veel wat. Dus dat is een beetje raar. Als u het daarmee eens bent dat het raar is dat de wereldmuziek, klote term overigens, maar dat de wereldmuziek verdwijnt van de publieke zenders, van de publieke radio, dan kunt u daar ook protest tegen aantekenen. En wij van Vrijgeleide zijn het eens met dat protest. Gaat u dan naar saveworldmusic@yahoo.com en daar kunt u laten weten wat u vindt van dat voornemen om als het ware nog meer kaalslag in de Nederlandse muzieketer te laten plaatsvinden. Op diezelfde bijeenkomst in het Tropenmuseum zag José Voormans een zanger uit Pakistan en hij heet Shahzad Ali. En we dachten van laten we nou gewoon om te laten zien wat voor fantastische mensen hier naartoe komen om hier te spelen en publiek te vinden. Laten we gewoon eens luisteren naar Shahzad Ali Khan. Ah!
baba niza, niza re baba niza, niza re baba niza. Shahzad Ali Khan en Ramin Djami namen ons mee.